Daarom is onder andere in Tjemerum deze neetkade online. Voor rajonhaard Klaas Kuken weer het even improviseren. 40 jaar werkt het al bij het wetenschap, maar zo heeg had er het wetter nog net jeder maken. Juster roen het wetter van het boezem oer het land de polder in. En toen hebben wij actie ondernomen. We hebben een kraan regelen. Dus we hebben het land afgeschraapt. En zo de kade op. De luiden uit het boerenland hebben de kade maken. Het werk van het wetenschap is van belang om droge voeten te houden. Maar het is ook belangrijk voor de boeren. Rint het bouwland onder wetter, dan smoren de gewaaksen. Op het stuit gaat het benammen om winterweet en tulpen. Om al dit soort problemen aan te pakken is er in Ljouwert een actiecentrum inrichten bij het haardkantoor. Maar weten deze mensen al hoe laat ze weer terug moeten zijn? Hebben we dat al afgesproken? Ja, we hebben afgesproken dat ze richttijd is 4 uur. Ja. Dat ze de inspectie in ieder geval moeten gaan rapporteren. Bepraat is wat de boezemstand op dit moment is. Hoe de situatie in de polders is. En hoe de situatie in de provincie is. En eigenlijk met de delslag die we verwachten. En dan prognosticeren wij wat dan de boezemstand verder docht. Sjoen de waarschuwing houdt het actiecentrum met de eerstkomende tijd druk.